De Lions Zeeuws-Vlaanderen spreekt grote waardering uit voor het werk van een uitzonderlijk en veelzijdig kunstenaar en ambachtsman. Zijn werk getuigt van een sterke verbondenheid met zijn omgeving en staat voortdurend in dialoog met de samenleving. Hij beweegt zich moeiteloos tussen disciplines en schaalniveaus. Van monumentale sculpturen in de openbare ruimte tot intieme aquarellen. Ronnie Evans. In een tijd waarin veel verandert en traditie onder de druk staat, wordt het belang van het behouden en doorgeven van cultureel erfgoed steeds groter. De jury spreekt haar waardering uit voor de persoon die wij vandaag in het zonnetje zetten. Iemand die zich al jarenlang met grote precisie, met geduld en passie inzet voor een bijzondere en een verfijnde ambacht. Niet alleen de kwaliteit van het werk, maar vooral de manier waarop dit vak levend wordt gehouden en gedeeld met andere mensen. José van Bamelen. Ik mag jou ook deze mooie prijs overhandigen. We leven in een hectische tijd waarin veel ontwikkelingen in de wereld ons dagelijks leven beïnvloeden. En technologische vernieuwingen worden meer ingezet in de industrie, de zorg en het onderwijs en zorgen voor groei en ontwikkeling van onze regio. En dat komt vooral ten goede aan onze inwoners. Het behoud van tastbare objecten, installaties, machines en andere onderdelen uit een periode die gezorgd heeft voor de opbouw van de industrie in Zeeland. Het is van grote waarde voor het cultureel erfgoed van nu en van de toekomst. De jury spreekt dan ook zijn waardering uit voor de culturele instelling die we nu in het zonnetje willen zetten. Industrieel Museum in Sappemeer. Ja, gefeliciteerd. Dankjewel. Dank.